geen behoefte aan. Mevrouw Halsema. Voorzitter, ik wil toch in het vervolg ook nog één vraag over stellen. En dan hoeft u echt niet op de individuele omstandigheden van welk lid van het Koninklijk Huis dan ook in te gaan. Maar we zouden in ieder geval kunnen beginnen met het ongedaan maken van oneerlijke bevoordeling. Bijvoorbeeld, laat het Koninklijk Huis inkomstenbelasting gaan betalen en successierechten. Ja, dat geldt het antwoord wat ik net gegeven heb. Wij gaan met elkaar bekijken hoe we samen de problemen kunnen oplossen. En ik ga niet op een individueel situatie van een deelbegroting nu dit soort uitspraken doen. Dat doen wij gewoon niet. Ja, voorzitter. Nog één vraag van mevrouw Halsema. Nee, het is niet hetzelfde punt, meneer Wilders, dat bepaal ik. Wij doen dat niet, mevrouw Halsema. Nou ja, kijk, voorzitter, we hebben het hier niet over een individuele asielzoeker of iets dergelijks. Maar we hebben het hier over een instituut in Nederland. We hebben het over het staatshoofd. Ik bedoel, daar is een begroting voor opgezet. Ja. Dus het is totale flauwekul dat u dan zegt dat u daar niet over wil praten. Dan zegt u eigenlijk gewoon dat u over een deel van de staatsfinanciën niet wil praten. De heer Wilders deed een wat forser voorstel. Daarom dacht ik, ik probeer het een beetje voorzichtig. Ik bedoel, het CDA moet toch ergens op kunnen bewegen. Die moet toch wel bevattelijk zijn voor een vrij elementair voorstel van gelijkberechtiging. Successierechten, inkomstenbelasting. Kom op. Ga mevrouw Halsema, kom op, zou ik zeggen. Ik zou zeggen, u kom op. We hebben hier een situatie, herhaal ik, en ik, voor de zesde keer mevrouw de voorzitter, ik herhaal. We zullen met z'n allen van alles op alles moeten zetten om deze problemen te overkomen. Dat willen we met elkaar in samenhang doen. En ik heb geen zin, en dat is niet wat u blijkbaar niet accepteert, om nu op individuele begrotingen die er nu zijn voor 2010 hier die maatregelen te treffen. Dat doen wij gewoon niet. Dank u wel. Dat is helder antwoord. Wij doen dat gewoon niet. Mevrouw Kant. Ja, het is natuurlijk wel kruimelwerk op de hele begroting waar we het vandaag over hebben. Maar ik vind het wel gek dat u er dan een beetje spastisch voor wegloopt. Een nieuw punt, niet hetzelfde punt herhalen. Ik ga nog voorzichtiger zeggen. Niet 20% inleveren. Niet, zoals wij al jaren voorstellen, ook gewoon belasting betalen. Nee, u wil de studiefinanciering bevriezen. U wil heel veel toelagen voor mensen bevriezen. Nou, op zijn minst zou u dan toch ook de toelagen van het Koninklijk Huis kunnen bevriezen. Dat is toch dat hetzelfde moet toch punt. Kunnen, of niet? Steeds dezelfde vraag en dan krijg je steeds hetzelfde mevrouw antwoord. Mevrouw Verdonk. Ander punt. Nee, voorzitter. Voorzitter, hoezo een ander punt? Ik wil graag een antwoord. Ik heb nu een ander voorstel. U stelt echt dezelfde vraag. Nee, de heer Wilders zei 20% minder. U stelt vind ik ook goed. Dezelfde vraag. Nou, mevrouw Halsema zei ook belasting betalen. Ik hoor meneer Van Geel zeggen dat hij hetzelfde antwoord geeft. Dus u vindt dat u studiefinanciering voor alle studenten in Nederland kunt bevriezen? Dat u toeslagen ik vind voor dat u zieke en gehandicapten kunt bevriezen, maar Koninklijk Huis niet? Ik vind dat u hier schijntegenstellingen creëert. Ik vind dat we in hoge mate ook aan symboolpolitiek doen. En dat zouden we bij dit soort dossiers niet moeten doen. Ik heb gezegd dat wij serieus willen kijken naar alle opties die nodig zijn voor de toekomst. En niet nu één uitlichten. Dat doen wij gewoon niet. Het zou inderdaad, ik zei al, het is klein bier. Het zet geen zoden aan de dijk. Maar het zou wel een heel mooi symbool zijn. Mevrouw Verdonk. Alle kleine beetjes helpen, laten we daarop houden, ook in deze crisis. En in de crisistijd moet je keuzes durven te maken. En durft het CDA de keuze te maken om, en u mag kiezen. Ik ben nog vrijer dan alle voorgaande sprekers. U mag kiezen zelf wat u binnenhaalt van het Koninklijk Huis. En misschien ook een idee om te beginnen met een ongelooflijk dure vakantiehuis wat neergezet wordt en wat de belastingbetaler goudgeld gaat kosten aan beveiliging. Begin daar dan mee. Ik heb geen enkele behoefte aan dit soort populistische uitspraken daar iets aan toe te voegen op te reageren. Mevrouw Verdonk. Ja, voorzitter. Dit soort populistische uitspraken. Ja, dat is populisme. Populi moet is volk. Een serieus debat voeren, mevrouw Populi Verdonk, is volk. Wat een geuzennaam. Wat ben ik blij dat u mij populist noemt. Gaat u nou eens zorgen dat u als CDA, de grootste regeringspartij, gaat u nou eens dit kabinet aanspreken om eens oplossingen te bieden voor de kredietcrisis? Gaat u als CDA nou eens een keer met uw billen bloot en zeg eens op één voorstel uit de Kamer wat wij hier doen? Ik begrijp dat niet iedereen gecharmeerd is van uw blote billen hier. Maar zeg nou eens concreet iets. U staat hier nu 2 uur. Zeg nou eens één concreet punt hier, één concrete oplossing die u voor ogen staat. Als een discussie.
over de vraagstukken waar dit land voor staat. De keuzes die gemaakt moeten worden voor de toekomst. Nu weer een afronding krijgen door op één onderdeel van het Koninklijk Huis hier nu... U vliegt als bijen op de honing af om hier een populistisch nummertje van te maken. Dat doen we er gewoon niet. Wij willen gewoon een serieus debat over wie wat kan bijdragen aan het gezond maken van de economie en de groei van Nederland. En we gaan hier nu een debat voeren over precies vergoeding X of Y van het Koninklijk Huis. Daar heb ik nu geen enkele behoefte aan. Laat ik het daar nog maar herhalen. Thieme. Wij gaan voor de grote dingen om te zorgen dat dit land weer weerbaar wordt. Mevrouw Thieme. Ja, maar voorzitter. Als meneer Van Geel zegt... Mevrouw Thieme. Voorzitter. Als meneer Van Geel zegt dat iedereen de boek moet aantrekken... dat alle mensen moeten meehelpen... Ik bedoel, de boekriem moet aanhalen. Ik raak helemaal in de war met dat beeld van die blote billen van meneer Van Geel. Nou kan hij wel. Laten we het over de broekriem hebben. Jij hebt er warm van. Je hebt er warm van hier. Ik stel een korte schorsing voor. Mevrouw Thieme, probeert u het nog een keer? Ben ik ook zo rood als de heer Van Geel? Nee, ik... Kun je nagaan wat ik echt moeilijke vragen vind vandaag? Nee, maar... Serieus, voorzitter. Als de heer Van Geel aangeeft dat wij allemaal moeten bijdragen om de crisis te beteugelen... dan vraag ik me af hoe de heer Van Geel dan kan verdedigen... dat het Koninklijk Huis daarbij uitgesloten raakt. Dat zeg ik niet. Maar waarom... Dat zeg ik niet. U maakt een fout. Ik wil niet nu ad hoc op onderdeel een populistisch nummertje maken over het aanpakken van... Ik heb gezegd, wij moeten allemaal moeten kijken hoe we dat kunnen doen de komende tijd. En er zal niemand uitgezonderd worden wat ons betreft hoe we hier deze crisis uit kunnen komen. Maar ik wil dat nu ad hoc doen op één begrotingspost als een soort... Ja, populistisch symbool in deze discussie. Dat doen we niet. Daar zijn de problemen in dit land veel te groot voor. En we hebben veel te veel serieuze dingen om met elkaar te bespreken... hoe we dit proces goed gaan organiseren en tot belangrijke beslissingen komen. Maar voorzitter, de heer Van Geel kan wel dit moment aangrijpen om aan te geven... dat als iedereen dus moet bijdragen... hoe het Koninklijk Huis dan gaat bijdragen aan deze crisis. Ja, ik heb gezegd, mevrouw de voorzitter... Om de oplossing van de crisis. Niet iedereen doet mee, maar niet nu ad hoc in zo'n discussie die hier Dank nu zich ontrolt. Dank u wel. We gaan... Schorsen voor de lunch tot 5:30.